Dat doet me denken aan een heel lang geleden, een uitzending die we ooit hebben gemaakt. Dat jij vertelt dat er in de provincie zoveel gemasturbeerd werd. En dan moet ik opeens aan denken, maar dat is echt heel lang geleden, weet je dat nog? Nou nee, maar... Is dat in de provincie meer dan in de stad? Nee, maar dat klopt wel, dat verhaal. Kijk, dat was het verhaal van Happel, wat je toen ooit vertelde. Nee, ja, dat was Happel. Die liet de vrouwen naar het trainingskamp overkomen altijd. Want hij zei, anders gaan ze rukken. Ja. En daar krijgen ze liesblessures van. Dat moet je niet hebben, nee. Dus dan kwamen die vrouwen allemaal naar zijn trainingskamp. En dan hingen wij zo voor het hotelraam. En dan denken we, nou gaat het gebeuren. Hè? Maar in de provincie werd inderdaad veel gemasturbeerd. Tenminste, in de provincie Drenthe, waar ik woonde. Maar dat kwam hierom. Kijk, ik zat in de generatie dat we in Drenthe, in het noorden, nog geen poegs of tomos hadden. Nee. En wij hadden van die buikschuivers. Mijn groot ideaal was een Kreitler Florette, maar die was 1000 gulden. Die kon ik niet betalen, want ik bracht de Telegraaf en het Parool rond. Ik moest dat zelf verdienen. Ja. Ik had een tyfoon. Een tyfoon? Blitsdingen, hoor, als je er plat op lag. Ja. En, Maar dan kwamen in de vakantieperiode, na al die campings daar in Drenthe, kwamen die jongens uit het westen allemaal op zo'n ding met zo'n hoogstuur, zo'n poeg. En dan al die boerendochters, die zagen ons niet meer staan, die wouden op zo'n poeg. Dus wij moesten de hele zomer rukken. Dames waren allemaal bezet door die jongens uit het westen. Ja. Is dat nog tot een frustratie gekomen of valt dat mee? Ja, als ik al mijn frustraties hier op tafel zou moeten gooien, dan zijn er nogal wat. Ja. Maar inmiddels ben je gelukkig, getrouwd en dat soort dingen. En... Ik ben wel getrouwd, ja. Ja. We hebben een app. Dat mag u niet missen, hè. Download hem nu voor leuke video's en het allerlaatste voetbalnieuws.